Pasen, dat is veel chocolade eitjes zoeken en ze daarna allemaal tegelijk opeten. Dat is ook natuurlijk paasbrunchen met een tikken eitje. Maar Pasen, dat is ook de lente. Hè. De lente is begonnen. Ik heb onderweg een paastak afgeknipt. Een Japanse kerselaar staat volle bak in bloei. Zo breng je de natuur in de living. Maar het is nog niet helemaal klaar. We gaan de paasboom, geen Pasen zonder paasboom, gaan we een beetje pimpen. Hoe gaan we dat doen? Wel, heel eenvoudig. We gaan er witte eitjes in hangen in disco dip. Ken je dat? Mm. En zoals op de ijsjes. Ja, voilà, kijk. Een zoete zonde, ook op onze paaseitjes. Maar eerst moeten we de paaseitjes uitblazen, want anders, als er zo'n eitje uitvalt, ja, zo'n nee, smerige boel. Toch beter uitblazen dan. Oké, heb je dat al eens gedaan, James? Vroeger in de kleuterklas heb ik dat al gedaan. Maar dat is lang geleden. Ja, maar dat gaat wel lukken. En Erwin? Ja, bij mij is het ook lang geleden, maar nog langer. Maar dat zal wel lukken. Eitjes uitblazen. Het wordt nog plezanter. We gaan ze nu versieren met onze disco-dip. Hoe gaan we dat doen? Ik heb dubbelzijdige plakband meegebracht. Ik kan daar figuurtjes uitknippen. Bolletjes, sterretjes, hartjes, als je heel goed kan knippen. Eigenlijk maakt het niet uit. Je mag zelf kiezen. Laat u gaan, zou ik zeggen. Voilà, en als je daarmee klaar bent, dan dip je je eitje in de disco-dip. Voilà. Mijn eitje is klaar. Telling all the things you have, but I in the future. Maybe all the rainbow. There's no song without love. If your eyes should you cry.